Het viel je het maar koud aan, maar dat kwam ik terug de wind, want van de morgen betiet wie het maar min 2 graden. En hier daarvoor wat lichte sneeuw. Wel, de komende dagen zullen er vrij donker uitzien, bedoel ik mooi meest bewolkt, maar ik tegen koud. Joen en vannacht. Wel, bewolking, een paar opklaringstemperaturen, zouden er bij de min 4, min 5 graden heen. En misschien hier en daar wat lichte sneeuw. De wind, die mag er wezen. Krachtig, kreeg 4 van 6 uit het oosten mee. En de trog viel het flink uit aan. Goed klaaien dus. Maar dat geldt ik helemaal voor morgen. Want morgen wordt een dag met bewolking. Morgen wordt een dag met hier en daar wat lichte sneeuw. Maar droge perioden. Maar hoe daar is min 3 of min 4 graden. Ja, en dan viel het flink uit aan. De wind, matig en krachtig uit het oosten mee. Een gevoelstemperatuur van bij de min 14 graden. En dan morgen en morgennacht. Maar min 6, min 7, steeds maar matige frost. En dan nog altijd die krachtige wind. En kans op wat sneeuw. Dat jouwt een gevoelstemperatuur morgen en morgennacht. Let op, van min 19 of min 20 graden. En snij dan, nou bewolking, let er wat meer sneeuw. En hoe daar in temperatuur, ik weer onder 0. Maar zo'n min 3, min 4 graden. Ja, dat moet denk ik nog wat helje wezen, maar een matige en krachtige wind uit het oosten en het zuidoosten waai. En dan hebben we een gevoelstemperatuur om bij de min 3. Dus ik hoe het klaaien. En staan gewoon valt er wat meer sneeuw. Het vooruitzicht, manje, wat sneeuw. Nou, sneeuw en lichte sneeuw. Tiesje, waasje, uit een trog wat sneeuw. Meestens bewolkt deze dagen, hoe daar 0 of min 1. In de nachten nog krijgt frost, lichte frost, min 4 of misschien op plakken wel min 4 graden. Maar er blijft het zo wat bij. En dat betekent dus dat het net echt koud is, maar een protte frost, maar het viel wel koud aan. En hoe het ijs sprutsen, net op het boetenwetters, die ijsbanen op zich, want het boetenwetter is volstrekt onbetrouwbaar.